Met Hemelvaartsdag is het traditioneel in Veghel Vat Oe Fiets. Een wandel- en fietsevenement voor goede doelen. Dit jaar voor de 51ste keer alweer, maar wel met één verschil. Start en finish zijn niet op de markt, maar bij het WijNu gebouw van de organiserende seniorenvereniging. Reden hiervan vertelt G. van Erp. Omdat wij zo'n mooi eigen gebouw hebben en dan hebben we de ruimte aan onszelf en de inkomsten aan onszelf. En wat ze inschrijven voor de loten gaat toch naar de goede doelen. En als je ziet, het begint te lopen. Het begint lekker te lopen en er zijn al een heel stel wandelaars weg. Ik denk een stuk of 25, 30. Die mochten allemaal 8 uur vertrekken. En de fietsers vanaf 10 uur. Is er voor de verdere rest nog iets veranderd? Nee, we hebben gewoon een wandeltocht van 25 kilometer en een fietstocht van 25 en 50. Dat is hetzelfde gebleven. Het zijn alleen wel nieuwe routes. En die routes lopen via het buitengebied richting Heeswijk-Dinter en Berlicum. Met onderweg posten voor een drankje en een hapje. En je komt langs mooie monumenten. Nou, ik vind het wel heel mooi. Het is weer eens iets anders. Altijd in een andere richting nou helemaal. En hier fijn door de bossen. Geweldig. Wat is er nou zo leuk aan Vat Oe Fiets? Ja, allemaal bekende mensen ziet uit Veghel van vroeger. En heel veel bekenden. Dat vind ik juist leuk. En nou weer verder, hè? En dan gaan we verder, dan gaan we naar huis. Het was een hele mooie tocht. Echt geweldig. Doet u vaak mee? Ja, vaak. Gewoon voor de gezelligheid. Wat hebt u nou gefietst? De 25 of de 50? Nee, de 25. En volgende keer doen we een keer de 50. Kan altijd nog, hè? Ja, maar wij doen deze ook nog wel een keer. Want dat is zo mooi. Hè? Ja, dat is een mooie route. Op naar de koffie. Ja, op naar de koffie. Dankjewel hoor. Het koffiegeld is dan weer voor een goed doel. Op deze post voor het jeugdevenement Veghel in Hout. We hebben natuurlijk alle steun hebben we natuurlijk nodig. En het is mooi dat Vat Oe Fiets nu voor het tweede jaar achter elkaar nu ons de gelegenheid heeft gegeven om hier aan mee te doen. Waardoor we dus ook extra sponsorbedrag binnenkrijgen. Wat Veghel in Hout, een groot evenement voor de jeugd. Dat is zeker een heel groot evenement voor de jeugd. Dit jaar, en het is alweer een tijdje geleden, waren we 5 dagen waren we compleet uitverkocht. We hebben dus zelfs al meer dan 800 kaarten hebben dus, verkocht. En dus op dit moment zijn we hard aan het werk om er een heel mooi feest van te gaan maken. Ja, het is een sponsoring vanuit Vat Oe Fiets. Je moet er zelf wat voor doen. Ja, maar dat is niet meer als normaal. Hè. Dus het is en blijft vrijwilligerswerk. Dat doen we met z'n allen. En het is mooi dat de hele groep ook van Veghel in Hout, dus niet alleen het bestuur, maar ook commissieleden hier aanwezig zijn om ervoor te zorgen dat we daar weer een heel mooi bedrag binnenkrijgen. En datzelfde geldt ook voor de seniorenvereniging. Veel deelnemers bleven na afloop napraten in het eigen WijNu-gebouw. Ja, dit was waar wij wilden hebben. Ja. Tevreden? Wij zijn heel tevreden. Ja. Aldus G. van Erp namens het organisatiecomité van WijNu. En je hoorde ook nog Ed van Uden, de voorzitter van Veghel in Hout. Ja, alom tevredenheid dus bij WijNu en de seniorenvereniging. Die heeft nog meer redenen tot tevredenheid. Want afgelopen week kon het 2000ste lid worden verwelkomd. Aan de telefoon is Leo van Asperen. Hij is de voorzitter van WijNu. Leo, goedenavond. Goedenavond Hans. Toch nog even terug naar Hemelvaartsdag. Ja, het was wel lekker hè? Het was heerlijk, ja. Het weer was mooi. Het begon wat miserig, maar uiteindelijk is het toch met een zonnige einde beëindigd. Op de sociale media, daar moet je natuurlijk niet altijd alles van aantrekken. Maar in het begin was er eventjes wat commentaar van, ja, nou gaat die Vat Oe Fiets, die verdwijnt van de markt. Maar het is allemaal toch goed gekomen? Ja, het is allemaal goed. En kijk, je hebt altijd mensen, als er iets verandert, er zijn een aantal mensen op tegen. Maar ik moet zeggen, ik heb maar dan ook heel veel signalen ontvangen die allemaal echt tevreden waren. En het heeft daar 's morgens beginnen met een kopje koffie. En als mensen na afloop van de route graag doorfietsen aan de markt, is dat geen enkel probleem. Maar we hadden ook zo'n dikke 120 mensen in ons WijNu-gebouw. Die waren ook allemaal bijzonder enthousiast dat ze daar op hun gemak nog even konden nagenieten. Ja, en ook met wat muziek erbij. En de revenuen die blijven dan toch in eigen huis. En daar was het ook volgens Geree, die het mee organiseerde. Ja, daar was het mee om te doen, hè? Ja. Heel mooi. Tevreden mogen zijn. Op de markt was het vol en bij ons was het ook vol. Dus wat willen we nog meer? Ja, precies. Maar een dag eerder was er bij jullie ook nog iets te doen, hè? Want jullie vereniging, WijNu, die groeit als kool. Groeien als kool, dat wil ik nog niet helemaal zeggen, maar we groeien wel. Want we hebben nu het magische getal van het 2000ste lid binnen kunnen halen. En dat is natuurlijk wel zo, dat getal hebben we nooit gehaald.
Want ik had woensdags ook al gezegd, als wij groeien, wij geven ook ieder jaar weer leden af. En als ik je vertel dat ik heb het toen wel eens vergeleken met de Echternach springprocessie. 3 stappen vooruit, 2 stappen achteruit en dan met 5 stappen ben je maar 1 pas vooruit gegaan. Ja, dat is Zo geldt het ook met onze leden, er komen nieuwe bij, maar er gaan er jammer genoeg ook ieder jaar weer een aantal weg. Als ik kijk, we hebben ieder jaar een allerzielenviering en er vallen zo'n 50, 60 mensen af wegens overlijden. En dat moeten we natuurlijk al die weer inhalen, willen we groeien. Ja, en dat hebben jullie dan toch weer gecompenseerd, 2000. Ja. Die grens is bereikt. Dat betekent dat jullie ongeveer de grootste vereniging van Veghel zijn, toch? Ik denk het wel, ja. Ik heb de indruk dat wij de grootste vereniging zijn, ja. Enig idee waarom de mensen zich toch aanmelden bij jullie? Nou, in dit geval was Tom en Dini van Eyck, dat waren de 1999ste en de 2000ste lid. Dat is hun ook gevraagd. Nou, zij hebben, dat zijn oude Vechelaren. Zij hebben al een hele leven, zeg maar, buiten Veghel gewoond. Zij kwamen nu uit Beuningen en zijn weer terug naar Veghel. En ze willen gewoon hun contacten weer aanhalen met leeftijdgenoten en met andere mensen. En daar is WijNu natuurlijk een mooie vereniging voor. Ja, jullie proberen toch om ook jonge seniorenlid te laten worden. Jullie hebben 2 jaar geleden niet voor niks jullie naam veranderd van KBO in WijNu. Heeft dat ook een beetje meegespeeld? Daar ben ik wel van overtuigd, want dit nieuwe echtpaar, dat is, ik denk tegen de 65 jaar zo'n beetje, dus die zijn toch wel een heel stuk jonger dan het doorsnee, want de gemiddelde leeftijd ligt bij ons op zo'n 77 jaar. En als ik kijk in het jaar 2000 hadden we nog maar 654 leden. En begin 2004 hebben we de 1000 gepasseerd. En nu hebben we dan toch wel een hoogtepunt dat we naar 2000 zitten. Op zich wel leuk. Hoe proberen jullie die jonge senioren eigenlijk binnen te halen? Want dat kun je niet met kaart alleen, denk ik. Nee, dat klopt. Ik denk dat wij onze naam en ons blad, en dat vertel ik ook aan de leden die ons blad ontvangen. Als je het uit hebt, gooi het dan niet weg, want het ziet er gewoon gelikt en mooi gekleurd uit. Geef het dan door aan andere mensen die nog geen lid zijn. En dit jaar mag ik er nog aan toevoegen, omdat wij de nieuwe leden Tom en Dini van Eyck hebben aangeboden dat zij het lidmaatschap voor het jaar 2019 gratis krijgen. En we hebben dat aangevuld, dus alle mensen die dit jaar lid worden of lid geworden zijn in 2019, krijgen het lidmaatschap gratis voor dit jaar. Ja, dat is een voordeel, want wat kost het op een jaar? Ik weet het niet. Een lidmaatschap kost €25 per jaar. Als je in acht neemt dat je daar 11 maal per jaar ons verenigingsblad krijgt. 11 maal per jaar krijg je dan ook het blad ons van de KBO Brabant. En daarnaast, als je lid bent, dan heb je in een aantal Veghelse ondernemers en restaurants een stukje voordeel om op vertoon van je pas wat korting te krijgen. Dus dat lidmaatschap, dat heb je er zo uit. Nou willen jullie natuurlijk ook richting de 2100. Ja, dat gaat natuurlijk ook in korte stapjes, dat besef ik. Maar wat zou je tegen al de jongere ouderen of oudere jongeren alvast willen zeggen? Nou, ik denk dat het zo is dat mensen die wat vroeger met pensioen gaan, dus nog niet echt hoog oud zijn, maar die kunnen bij ons iets brengen, maar ze kunnen ook iets halen. Kijk, je kunt lid worden en zeggen van ik doe mee aan allerlei activiteiten, maar je kunt ook zeggen van ik ben gestopt met werken. En je kent de kreet wel, dan val je in een gat, althans sommige mensen. En er zijn mensen die zeggen maar ik ga niet achter de granium zitten, maar je kunt bij ons ook nog vrijwilligerswerk doen. En dan wil zeggen, je wordt wel lid, maar je kunt ook op een andere manier lid zijn door vrijwilligerswerk te verrichten. En er zijn best leuke dingen te doen bij ons. Ik zou zeggen dan tegen die mensen van loop gewoon eens binnen bij het WijNu-gebouw in Veghel. Ja, dat staat altijd open voor iedereen. En je hoeft niet lid te zijn, maar het staat gewoon open om het te bezoeken of een kopje koffie te drinken. Iedereen is welkom. En welkom, dat zijn de mensen dan in de Wilgenstraat, nummer 15 in Veghel. En je kunt ook gewoon even op de website kijken, www.wijnu.nl. En dan weet je ook wat er allemaal te doen is. Leo van Asperen, voorzitter van seniorenvereniging WijNu in Veghel. Bedankt dat je even aan de telefoon wilde komen. Heel graag gedaan en jij heel veel succes met jullie programma. Heel erg leuk, dankjewel.